Ik ben Tjane Kirilov en deze maand komt mijn collectie met Lola Lisa uit. En daar kijk ik enorm naar uit. Ik ben heel erg fier op het feit dat ik een collectie mag uitbrengen met Lola Lisa. Ten eerste omdat het Belgisch is. En ten tweede omdat ze ook van prints en kleuren houden. Twee zaken waar ik enorm veel zelf van hou. Het fijnste aan deze samenwerking is het feit dat je echt wel de vrijheid hebt om te beslissen waar je naartoe gaat. En natuurlijk doe je dat wel samen, maar ik heb echt mijn moodboard mogen neerzetten met de ideeën die ik had. En dat hebben we samen tot een mooi geheel gebracht. De vibe die ik in de collectie wilde neerzetten deze keer had alles te maken met glamour. Terug buiten komen, terug genieten van het leven. En ik had zoiets van oké, laten we naar die tijden van Studio 54 gaan, toen iedereen echt uitging en feesten. Vandaar vond ik het wel noodzakelijk om die glamour erin te steken. En je ziet dat ook wel aan bepaalde mouwen, de suits bijvoorbeeld, een beetje een smallere blazer en de pijp die een beetje uitloopt. Er zit een goed retro kantje aan. Wat ik belangrijk vind en wil meegeven aan de mensen, het is wel een glamoureuze collectie, maar je kan elk stuk ook wel gewoon doordragen. Don't worry, be just glamorous all the time. Dus de jurk met de print vind ik heel tof als je dat met high heels aandoet. Maar natuurlijk denk ik ook wel dat dat heel cool kan zijn met een cowboylaars en een oversized blazer. Durf gewoon eigenlijk jezelf te zijn. Probeer af te stappen van het idee, het is een feestcollectie. En ik mag het alleen maar aandoen voor een feest. Draag het gewoon door. Eén favoriet stuk, dat gaat niet. Neem ze allemaal. Ja, misschien een suit, omdat het ook al echt een all-time item is. Je gaat dit echt jaren aan een stuk kunnen doordragen. Maar de print dress is ook echt wel één van mijn favorieten. En de jumpsuit is ook wel heel goed. En dan de lurex jurk, ja. En de paillettenjurk. Ik kijk er enorm naar uit om jullie te zien in mijn collectie en ik hoop dat jullie de beste tijd ever erin zullen beleven. Thanks for having me.